is daarom voor ons een bijzondere gelegenheid dat u hier bent om deel te maken van deze aankondiging. En we zijn ook bijzonder blij met uw bezoek, want u hebt ook een leuke boodschap voor ons met betrekking tot financiële ondersteuning uit de Energiefonds voor energieontwikkeling op Aruba. En dat past zo mooi in de belangrijke besluiten die we nemen om Aruba naar een andere ontwikkeling te brengen. Dus hartelijk dank voor uw aanwezigheid en veel waardering voor u, veel waardering voor uw inzet en veel waardering voor de relaties binnen ons land. Voor ons is dit moment ook een zeer symbolisch moment. We leven in turbulente tijden, ook in onze regio. En het is bijzonder belangrijk dat ook de Arubaanse gemeenschap de warmte kan proeven van de relatie die er bestaat tussen de landen in het Koninkrijk. Dat geeft ook een gevoel van bescherming, een gevoel van veiligheid, wat ook verankerd is in het statuut, dat de territoriale integriteit van onze eilanden wordt beschermd door het Koninkrijk. En deze dagen is dat uiteraard een punt van zorg in de regio. En het feit dat wij hier samen staan en deze twee vlaggen hier ook samen wapperen, geeft ook aan de Arubaanse gemeenschap het gevoel van zorg van het Koninkrijk en ook de vriendschap dat waarborgt dat wij samen de bevolking en eilanden in het Koninkrijk der Nederlanden zullen beschermen en zorgen voor veiligheid en logisch voor voorspoed. Maar